Nou, ik eerst iets zo'n rotzak. Die schippersjen, de nek om te draaien. Eerst iets nog, je wordt er hartstikke gramietig van dat scheelt. Hier zien we die een slagje verder. Ik die kan vertrekken, die kan eruit. Ziet nog een liedje bij, pakken we direct uit. We hebben hier bijvoorbeeld een liedser erin. Daar zit gewoon nog een witte kop op, daar komen we net aan. Deze is ietsje verder, komen we net aan. Hier zie je bijvoorbeeld deze. Daar zit een groene kop op. Die soort van vier werden om knipt te worden. Wat we knippen is dan onder de ene laatste bloem eigenlijk. Knippen we de kop eruit, dat ene liedje denkje. Pakken we direct naar uit. En wat heel belangrijk is, is dat die stok steen blijven moet. Die stok, daar hebben we namelijk, daar besodemieteren we hem een beetje mee. Dan heeft hij namelijk nou het idee van dat hij bloeit. En dan staat de bestaande plant staat aan. Knippen we het te betiet, dan komt hij weer om. Wat we dingen hebben is een skerenmaatje die in een bepaalde hoek staat. Dat is hem dus zakknippen. Als het een beetje scheef doet, dan valt dus die bloem bij die waai. We hebben een pinakjes op losgelaten als zijnde van als een dikke stalen heeft, zo er hier uitgeleerd. Nu kan er net verder als daar en dan is er dus ja, daar komt het op dat. Deze wil dus net, dit is een hele grote smeerlap. Louterbosken, pielkwiesterbosken, froskenpaal, alles zit eronder. Nou, daar hebben wij van die van zijn. We knippen al die bloemen knippen we eruit. En dat proberen we met fjouwer ploegen te doen. En mocht er bijschakelen worden, dan is dat altijd mogelijk. Ik omdat de gemeente daar meer geld voor beschikbaar stelt heeft. Maar waar we hem bestrijden, dan zult het op deze manier, ik zou het ook net weten.